De hutte. Op een mooie simmerske dag rent Beboeloe terug zijn tuin. Ja, wat een waar, hè? Oh, zo is de hele dag maar boeten blijven. Hoi, Beboeloe. Hé, daar is Sipke ook al. Hoi, Sipke. Miauw, ja, en ik ben er ook nog. En net de meeste. Miauw. Wat zijn we jullie eens doen? Oh, we kunnen de hele dag voor boeten blijven. Vies ik net? Ja, wist wel. Heerlijk, hè? Maar we kennen ook wel een huttenmeidje, Beboeloe. Dan kunnen we correct doen als dat dus huis is van jou. Nou, en van morgen misschien. Of nog langer. Dat vindt Beboeloe een geweldig idee. Ja, fantastisch, Sipke. Hoe komst erbij? Kom op, we zullen voort aan de slag. Eerst maar naar de bosk. Eerst zullen de besten toeken ziekje. Grutte, dikke toeken, maar ook lietskes, om de tusken te dwaan. Zo, je nog even hier, wij en derde. Miauw, wat jongen, die vogels hier weer heerlijk. Oh, de rest die wel zeker, hè? Maar die toeken bedoel ik. Oh, ik heb het weer te druk voor zulke onzin. Oh, wat een vogels. Miauw. Maar als het eerste van de hutten al zit, wil Jannie de dags wel even inzien. Oh, miauw. Het is dat wel nieuwsgierig, ja. Misschien een mooi liefdesnest van Pieter en mij. Nee, hè. Zei Sipke. Dan mag het doen net hier zeggen dat wij je deze hutten, meidje. Het is een topgeheim. Wielst Beboeloe maar jerms vol met toeken uit de hutte rint, komt er Wieke vrotmoest in. Hoi, Wieke. Sipke en ik met je hutte. Maar dat is geheim, ja. Meester doen geen hier vertellen. Oh, zei Wieke dan. Dat is goed, hè? Ik zal er aan denken. Nou maak ik eerst een mooi schilderij van de bosk. Miauw, Pieter. Een hutte. Die boel en Sipke meidje een hutte. Mooi, hè? Daar kunnen wij dat wel eens even niet zien. Vind je dat net? Oh, ja, je leven. Gezellig. Miauw, maar dan mag je het net terug vertellen, ja. Het is een geheim. Tja, en als het geheim zou wel een geheim blijven zal, moet maar weer zien. En voorast lekker sliepen.